Zul je nou een beetje bukspieren hebben? Maar ga ik kijken. Probeer je gewaar te worden van je bekkenbodem en span hem op. Zet zo op je stoel, niet te dicht tegen je leuningen, zo een lange rek, bekkenbodem, maak je actief. Dan ga je met je volle aandacht naar je bukspieren en span ze zachtjes aan. Lukt dat? Goed. Blijf die spanning aan, bekkenbodem, buik, leg je aan op je billen en leunt voorover. Blijf ademen. Best dat je ademt, ga je met je aandacht naar je rek, bekkenbodem, buikspieren zijn actief. Goed, keer weer. Leun nog een keer naar voren, bekkenbodem, buik actief, zo en langrijk, zachte oren. Leun naar voren, open die borstkassen. Duw die oren zoveel als je kan nobbelen. En dan kom je weer. Nu één hand hun op je billen leggen. De andere arm laat je hangen. Haasend in, je maakt je lang. En haasend weer uit. Haasend in, je maakt je lang en hun op zit. Haasend uit. En keert weer. En doe dat een paar keren. Inademen. En uit. Je komt weer. Nog een keer. Inademen. Bekkenbodem, buik. Blijven actief. Blijf met je voeten in de grond. Je keert weer. Nog laatste keer. Houd je voeten in de grond. Keert weer. Hetzelfde doe je aan de andere kant. Dus leg je hand op je billen. Laat je hand hangen. Adem in. En keert weer. Nog een keer. En keert weer. Dan ga je en als mijn arm onmogelijk of dat je wel helpen als hem doet. Trekt je vust nevens je oren. Nog een keer. Je maakt je lang. En als hem doet. Dat allemaal nog een keer. En probeer dit wat te pakken wat je juist niet aan kan. Hetzelfde doe je dan aan de andere kant. En dan maak je lang. Trek het naar je toe. Nog een keer. Je bekkenbodem, je buik blijven actief. Je rek blijft mooi en recht. Goed. Dan ga je zo naar voren met je hand. Trek het naar je toe. Nog een keer. Zo naar voren. Buik opspan, billen opspan. Trek het naar je toe. Nog een keer. De laatste keer. Hetzelfde aan de andere kant. Adem in, zo naar voren. En trek het naar je toe. Nog een keer. En weer. Laatste keer. En komt weer eens uit de spanning even. Uit je armen, je sporen. Goed. Je blijft met je been actief. Je duwt je voeten in de grond. En ademen, je maakt je lang. Uitademen, leun je naar voren. Dat is het. En ademen, lengte maken, billen opspan, voeten in de grond. Uitademen, leun je naar voren.
En een schone lange rek. Als je wilt, kun je weer je arm zetten. En schone rechten naar voren. Blijf bewegen. Wil je het nog lastiger? Breng je armen omhoog. En houd ze in het verlengde van je rek. En beweeg. Nog een laatste keer. En komt weer. Dan moet je met je handen gekrust naar je schoenen. Ademen in, je maakt je lang. Uitademen, leun naar voren en probeer met je ellebogen tot op je knieën te komen. En ademen, kom je weer recht. Uitademen, ga je naar voren. Doe dat maar nog een paar keren. Een laatste keer. Je probeert niet te dicht tegen je leuningen van je stoel te zitten. Met je armen kun je doen wat je wilt. Je kunt ze in een stoel leggen. Je zit zo in recht. Ademen in en probeer naar achter te gaan. Met een schone lange rek. Uitademen. Keer je weer. En probeer juist niet tot aan je leuningen te gaan. Bekkenbodem, buk. Zijn actief. En van daaruit trek jezelf weer. Probeer je voet in de grond te doen. Goed, laatste keer. Je kunt dat ook doen met je handen op je schoenen. Als je het moeilijker wil maken. Goed, dan keer je weer. Met je leuningen of je zittingen vast te pakken. En dan ga je met je knieën naar voren uitademen. Ga je met je teen zo dicht als je kan onder je stoel. Je moet dat ook doen zonder je naam. Wat dat lukt. Nog één keer. Ja, en een keer het weer. Dat je de spanning uit je beens in je wilt. Open en toe. En dan ademen in. Heft je been op. Uitademen, strekken. En ademen. Opheffen, uit. Gezakt. En gewisseld. In. Uitstrekken. In. Oogheffen. Uit. Weer naar beneden. En gewisseld. Blijf maar deuren doen. Je kan met je handen een beetje steunen als je wilt. Dat moet niet. Probeer zo hoog mogelijk je knieën te heffen. Ja. Doe maar verder. Zo een lange rek. Bekkenbodem, buk. Houd ze maar actief. Laatste keer. Goed, gekeerd weer. Moet naar achter leunen. Tegen je leuning of niet, maar maak dus gewoon een lange rek. Bekkenbodem, buk, actief. Je kunt ook met je hand je stoel vast te pakken. En dan probeer je met je voet, met je benen te fietsen in de lucht. Doe maar. Het is nog goed voor warm te krijgen, hè? Blijf maar gaan. Lukt dat? Ja, oké. Weer kom. Goed. Je duwt je voeten in de grond. Met je hand aan de binnenkant van je knieën zetten. Spoer naar beneden. Je duwt met je hand tegen je been,
Maar duw met je been weer tegenaan. Die kracht is het zesde, dus aan de buitenkant zie je niet. Hier gebruikt bekkenbodem, je buik, armspieren, beenspieren. Blijf ademen. Altijd. En blijf doen. Zolang of dat je wilt. Alles is actief. Oké, je komt weer. Je duwt je voeten in de grond. Adem in, duw je voeten in de grond. Adem uit, breng je armen omhoog. En ademen gebluft. En uitademen, keer je weer. En ademen, duw je voeten in de grond. Bien actief. Gebluft, uitademen, armen omhoog. Adem in, hold aan. En uit. Alles weer los. En duw je voeten in de grond. Uit, armen omhoog. Adem in, veel kracht. En uit. Laat je weer los. Nog een keer. Inademen, voeten in de grond. Uit. Armen omhoog. Adem in. En uit. Laat los. Nog een laatste keer. In. Uit. In. En weer uit. En je komt weer. Goed. Zo in de rechte zit. Bekkenbodem. Buik actief. En ademen heft een been uit weer. En je wisselt van kant. Probeer zo in de rechte te zitten. Met je knieën even zo hoog als je kan. Als je wilt, doe je dat. Met je hand achter je oren. En je ellebogen zo en open. Je mag dat doen, zolang of dat je wilt. Als je wilt, mag je ook draaien. Iedere keer steun naar je knieën toe. Als je last hebt van je rek, zou ik dat niet doen. Gebruik je buikspier en probeer te draaien. Best dat je dat doet, wanneer je borstkas openen, ellebogen zo openen. En de laatste keer. En komt weer. Zet je voeten zo recht, je voeten onder je knieën. Klein beetje op elkaar. En dan moet je inademen en doe ik of dat je recht wil staan. Uitademen, kom je weer. En als kom voor, span je benen op. Muis als van je stoel kom je wilt. En als men hup omhoog. Uit weer zitten. Nog een keer. Span maar alles op. Nog een keer. Nog een keer. En dan moet je blijven staan. En dan hoop je dat die stoel er nog staat. Blijf maar staan. Gebruik maar je benen, gebruik maar je buik. Bekkenbodem. De rest is zacht. Blijf staan, blijf staan, blijf staan. 3, 2, 1. Ja, we gaan zitten. Dat was het. Stamp nog een keer met je voeten op de grond. Hup nog een keer alles los. Wild. Roep maar nog een keer. Goed. Dat was het. Ik hoop dat je er deugd van hebt. Odionant Hazi.